Dagen van Melsbeek. Maar, hoor dan. Hallo? Mogen we binnenkomen? Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, je ziet gezicht. Oh, ben ik herkend? Hallo, Bas van der Zwaan, L1. Ja. En met wie heb ik het genoegen? Met Jan Hoenselaar. Jan Hoenselaar. Ja. Al vandaar het padje, het Stal Hoenselaar padje. Ja. Maar ik... Komt er echt binnen. Mogen we binnenkomen? Ja? Meneer Hoenselaar, of moet ik Jan zeggen? Jan. Jan, ik huur net van de meneer die hier net was. Ja. Dit is de bekendste man van Melsbeek. Oh. Kent iedereen ook of zo? Ja, iedereen. En hoe komt dat? Nou, ik heb heel veel in ponies gedaan. Ik heb er 32 gehad en dan had ik 30 kinderen op de binnenplaats. En die deden dan oefenen hier op de dingen. Hier op de binnenplaats? Nee, in de wei. In de wei, en dan gingen ze naar concoursen toe. In de zomerdagen om de 14 dagen gingen we naar concours. Met al die meiden, want het was allemaal meiden. Ja, Die kwamen met 8 jaar kwamen ze bij ons. Kwamen ze bij. En dan, ik had alle soorten ponies, van klein tot groot. Dus dan begonnen ze op de kleinste pony begonnen ze. En als ze tot de 18 jaar waren ze dan hier. En dan hadden ze opgeschoven naar grotere ponies. Weet je wel, hadden ze, op laatst hadden ze de grootste pony eigenlijk. Hadden ze eigenlijk 3 of 4 ponies gehad in het seizoen, of in de jaren dat ze hier waren. En de ouders die waren, die wisten wat dat ze waren. die waren bij Jan? Die waren bij mij. Ja. Nou, die gingen in de zomer, ik was ook blij dat de grote vakantie ook was. Dan was u blij? Ja, want dan kwamen ze 's morgens om 9 uur, ze gingen s'avonds om 9 uur weg. Ja, een maand lang. Of 6 weken. Dat was... Zal ik het licht aan? Dat kan. Kijk. Ja. Hey. Ja, kijk. Dat is... dat zijn allemaal ponies die hier gestaan hebben. En allemaal meiden uit het dorp die hier gereden hebben? Ja, een omtrek. Gallip, Ottersum, ja, Groesbeek, Kuik. Ja. Ik kom er nou nog af en toe tegen. En dan zeggen ze, Jan, we hebben toch een mooie tijd gehad bij jullie. Ja, dat is toch onbetaalbaar? Ja. En ik zit al meer dan 70 jaar bij de voetbalclub. Ook nog eens? Ja. En ik heb van de week met de carnavalsoptocht zit ik bij een groep. Dat doe ik al 24 jaar mee. Heb ik vandaag van de week nog op de carnavalswagen gezeten. Als chauffeur van de ambulancewagen. Chauffeur? Ja. De ambulancewagen op de carnavalswagen? Ja. En dat is dan een carnavalsgroep waar u altijd bij meedoet? De strandjutters. En die bouwen die hier ook de wagen of zo? Nee, die bouwen daar aan de Rijksweg de wagen. En hoe komt Jan Hoenselaar bij de strandjutters terecht dan? Nou, dat is gebeurd. En een keer toen had een caféhouder aan de Zwarteweg, die had die café overgenomen en er stonden alle bekers in van de gilde. Want ik ben ook al 2 keer gildekoning geweest. Ook nog? En
toen gingen ze dan, ging die eigenaar van die café ging alle bekers eruit gooien. Ja. Van alle clubs. Van die erin zaten, de gilde, biljartclub, ponyclub en ja, wij zaten er ook als ponyclub. Dus, en toen, ja, toen moesten we iets anders zoeken, weet je wel. Ja. En toen hebben ze een carnavalswagen gebouwd, daarna. En toen moesten ze iemand hebben voor op de wagen. En ik was bij de gilde, dus ik had het gildepak aan. En omdat ze de bekers van de gilde er ook uitgegooid hadden. Dus toen hadden ze allemaal bekers op de wagen staan en de grote beker gebouwd. Weet je wat? Dus, zo is Jan Hoenselaar bij de strandjutters. Ja, zo ben ik. Hoe lang is dat geleden? in 96. 23 jaar geleden. Godsamme. En dat zijn allemaal jongens, die zien nou allemaal 40 jaar jonger dan ik. Hè. Maar u heeft eigenlijk altijd, altijd midden in het verenigingsleven gezeten. Ja. Ik ben een verenigingsmens. En mijn vrouw was vroeg gestorven. Dus en dan had je wel eens een vriendin, maar die wou alleen maar wandelen en fietsen. En Jan Hoenselaar had er geen tijd voor. Nee. Die was met de kinderen. Dat waren mijn kinderen. Ja. Van de ponies en zo? Ja. En die twee kleintjes daar? Dat zijn mijn kleinkinderen? Ja? Ja. En wie is dat? Ik zag hier, dat bent u op de scootmobiel? Ja. En met? En met mijn zus. Die woont in Gennep. Oh, die woont in Gennep. Ja. Maar daar kunt u wel met de scootmobiel naartoe? Ja. Ja? Ja, ik weet niet hoe ver je op zo'n... Ik weet niet hoe lang zo'n verlengkabel is. Ja, en mijn dochter, die doet post rondbrengen. Ja. Mijn dochter doet post rondbrengen en dan komen ze 's maandagsmorgens of donderdagsmorgens hier brengen. En dan heeft ze goed bekeken. Laat ze daar Jan uitzoeken. Dus pap, doe jij even de post sorteren, dan breng ik hem rond. Ja, ik heb nou alles op straatnamen liggen. En nou moet ik deze stapelen, die moet ik nog eventjes op nummers, op oneven en even nummers. Dat is gemakkelijker met rondbrengen. U staat nog steeds midden in het leven, hè? U bent nog steeds actief, hè? Ja. Wat een prachtige foto is dat trouwens. Ja. Ben, daar. Ja, die zit afgelopen jaar is die nog gemaakt, ja. Afgelopen jaar nog? Ja. En dat is dat hierachter? Ja, achter in Weiland, ja. En toen was ik aan het hooien. Nee, u was niet aan het hooien, u staat... Nee, nou niet, maar achter staat de tractor. En daar heb ik gekeerd en alles op dijkje gezet dan. En toen kwam de pers en toen stond ik daar te wachten. Maar het hooien doet u nog zelf? Met de tractor? Ja, ik laat het maaien, maar de rest doe ik zelf. Ja, geweldig. Ja. Hé, maar u zei, mijn vrouw is vroeg gestorven. Ja. Wanneer was dat? Dat is gisteren 39 jaar geleden. Boah. Dat is al heel lang geleden. Ja. Die had astmatische bronchitis, zwaar. En nou zouden ze nog wel kunnen helpen. Maar toen ging dat niet? Toen ging dat niet. Toen zei de chirurg, ja, je hart houdt dat niet vol. Je moest zoveel pillen slikken. Goh. Bas. Ja. 1928. U gaat me toch niet vertellen dat u de 90 al gepasseerd bent? Ja, 1 juni was ik 91. Goh. Maar goed dat je me even wijst op Ben, want die had ik u echt niet gegeven. Ja. Die 90 jaar. Nee, dat doet niemand. Potverdikkie zeg.
Hey, en, En dat ik nog alles... mijn dochter vraagt mij af en toe aan mij... hoe was dat nog eens? Ik weet dat allemaal. Je kunt alles onthouden. dus Ik onthoud alles, maar... dat ja. geheugen werkt nog prima? Ja, ik weet van mijn schoondochters en zo. Ik weet de datums wanneer ze jarig zijn. Ja, als u het over het verenigingsleven heeft en de dingen die u graag doet, dan beginnen bij u de ogen te glanzen, hè? Ja. Yes. Mijn hobby, heerlijk. Ja, Hey, en wie kookt er nou? Kookt u nog zelf? Of komen ze het brengen? Mijn dochter doet af en toe, dat we s'avonds en dan blijft er wel wat over voor 1 of 2 dagen. Oh, kijk. En dan heb ik lijk in honger. En Ja. waar kunnen we de dochter zien? Hè? Waar is de dochter? Waar zit de dochter? Ja. Of Kijken, wat zit er? is ze dat daar, die Nee, 50 dat is- geworden is? Nee, dat is schoondochter. Oh, dat is de schoondochter. Hoeveel Ja. kinderen heeft u? Ik heb 3 kinderen. 3 2 kinderen. jongens en een meisje. En die wonen hier nog in de buurt? Een meisje woont in Oefeld. En, Dat is aan de verkeerde kant van de grens, hè? Ja, Domme, Oefeld. ja, we zeggen altijd over Massen. Overmaassen. Over Massen zien, ja. Overmaassen, ja. Verkeerde kant van de Maas gaan wonen. Ja. En mijn jongste zoon woont in Ottersum. Kortbij. Die heeft ook nog een paar paarden. Want en die kleindochter, die staat erbij, die komt geregeld nog op een pony bij ons. Oh, dus u heeft nog paarden? Ik heb er nog 3. Oh, nog 3. Ja. Vroeger waren het er 30 en nu zijn het er nog 3. Ja. En tot slot, Ja. staat hier, Jan, staat hier nou het hele jaar door de kerstboom? Dat staat er al 4 jaar. Moet je niet doorvertellen, hè? Nee, daar kijkt toch niemand naar. En tot slot, Ja. in de keuken, Ja. hier hangt nog dat Jan Hoenselaar lid is in de Orde van Oranje Nassau. Ja. Bent u daar trots op? Ja. Ja? Ja. Ik heb het zelf niet aangevraagd, hoor. Nee, dat mag niet. Nee.